We zijn druk bezig met een nieuwe single. Maar wat ik al zei, 2010, ik ga ervan uit dat dat een goed jaar wordt. 2008 en 2009 was voor ons een heel goed jaar. En 2010, ja, 12,5 jaar, dat moet gewoon goed zijn. We zijn dit jaar 12,5 jaar in vak en 25 jaar getrouwd. Wat is nou leuker? Ja, moet ik dat hier zeggen? Nee. Het leukste is natuurlijk om met zo'n lieve vrouw 25 jaar getrouwd te zijn. En ik weet zeker, dat houden we nog 25 jaar vol. Dat kan ook niet anders. Dank je. En ook het 12,5 jaar bestaan is natuurlijk belangrijk. En we zullen er sowieso dit jaar een groot feest van maken. Er komt sowieso een hele grote DVD uit met als zevenkant 20, 25 nummers erop. Dus we kijken terug op 12,5 jaar IJsselduo. Wordt het nou een DVD met echt inderdaad 12,5 jaar IJsselduo of ook nieuwe nummers? Gemengd. We hebben wat oude nummers van de fans zeggen van doe die nummer weer opnieuw. Die wordt ook opnieuw gemaakt, daar zijn we mee bezig. Er komen wat nieuwe nummers op, een beetje gevarieerd. Ja, er wordt ons heel veel gevraagd naar de eerste cd. Er stonden 3 Spaanstalige nummers op. En daar krijgen wij nog heel veel reacties op. Dus sowieso, daar maken we nieuwe banden voor en die komen er sowieso op. Dus jullie spreken ook Spaans? Nou, spreken niet, maar zingen gaat makkelijk. Je moet me niet vragen wat we zingen, maar ja, het zijn best wel heel mooie nummers. Vooral onder de piraten en we gaan nu toch opnieuw opnemen.